Beste wielerliefhebbers, na een stevig ontbijt op de Herzeelse weide vertrekken de wielerfanaten aan een heuse rit. Voor sommigen is het puur ontspanning, voor anderen een immense inspanning. Kijk met me mee. Beste deelnemers, ik ben Elise de Schutter. Vandaag nam je deel aan de Word Vlaanderij Classic. Hoe was de rit? Ah, die was fantastisch, hè? Geholpen door het mooie weer. Wat kan een mens beter verlangen? Zeg, kijk, een staalblauwe lucht en stapelwolkjes, dat is prima gewoon. Het is de tweede keer dat we nu deelnemen hier. Vroeger is dat nog in Oudenaarde doorgegaan, maar tweede maal in Herzeelen. Dus gewoon, ik denk dat dat een blijver gaat worden, want dit is echt zeer goed. Ook goed bepeild, organisatie is prachtig. Enfin, er is niks op aan te merken, dit is afgewoon. Daar moet je gewoon naartoe komen. Lastig, moeilijk. Maar ja, we fietsen toch al vaak. En dan weet je wat een Leeberg is, dan weet je wat een Foreest is. De klassieke kuitenbijtertjes uit de Vlaamse Ardennen. Foreest heeft een beetje meest in de benen genepen vandaag. Maar we zijn ze allemaal vlot boven gekomen, dus dat is het belangrijkste. Ik ben Tel en ik vond het heel leuk om hier te koersen. Ik ben Nick en ik vond de tijdrit tof en het koersen was ook heel tof. Hè? Hallo, ik ben Britt Verheijen en ik vond het hier heel leuk om te komen kijken voor de koers. En mijn broer was tweede.
Hallo, mijn naam is Keimul en ik kom uit Aalst. En mijn bijnaam is Yuri. Dus ik sta in voor de veiligheid. En zoals u ziet ben ik hier nu te herzelen. Ik heb een korte fietstocht gemaakt, maar alleen, dat valt goed mee. Maar alleen, als er iets is, je weet mij te vinden. Mijn naam is Yuri. Dank u. Hallo, ik ben Stefanie en ik zou graag de groeten doen aan heel mijn klas 2D. Sterk is de eenzame fietser die krom gebogen over zijn stuur tegen de wind zichzelf een weg baant. Hoe zelfbewuste voetbalspeler die voor de ogen van het publiek de wedstrijd wint zich kampioen waant. Hoe lacht er genoeg de zakenman die zonder in de ogen de grens verslagen vindt? Zelfs pas van in het veld. En ik zit hier tevreden met die kleine op mijn schoot. De zon schijnt, er is geen reden. Met rot weer en met harde wind te gaan fietsen met het kind.